Wrakkers zijn en haken. Tegen allerlei leidingen gebruiken. En dan lijken er allerlei cijfers en dingen op die buiten neer. En al die dingen dat jullie al moeten leren. En dan moet je even kijken welke lijken van deze. Als je kan ook kijken. Als je haken en wrakkers zijn gelijk, dan zie je echt normaal van wel laten zien. Nou, nu kijk je wat gaat er wel bij. Wat is echt wat ik dan? Nog een keer, hè? Nou, dan zie je ja, de feiten, zie je wachttijd en de tijdingen gemiddelde. Zien jullie het verschil in deze verwacht? En kijk je net zo. Tot dat iets op. Dus je kijkt naar gezondheid en zorg. En dan wordt het heel goed. En dit is wel wat je moet kunnen. Iedereen kan rond 28. En bij rond 28 van die staat gezondheid en zorg. Dat zijn er twee dingen. Het percentage van de mensen dat ze gezond voelt. En het percentage van aandachtsgroep met gezond en wel. Nou, in het wrakkerstijd doet 78% van de mensen gezond. In Hagen 66. En het gemiddelde van Nijmegen is en 70. Deze stad. Wat vind je welke verschil weet je nou tussen wrakkerstijd en Hagen? Wat is het met een haven? Wat zou je nou ook op de wijze zeggen? Hoe weet jij? Hagen, de wijze, waar? Waar andere mensen wonen. Dat weet je, omdat zij, dan moet je veel meer in school. En welke mensen werden ook vaak weer ouder en leven gevonden? Ja,